Jouw stem is wel wat. Jouw stem, hij kan iets veranderen. Het is belangrijk om je stem te horen voor de democratie. Je kan mee beslissen over wat er in je land gebeurt. Om onderdeel te zijn van de weg die we met z'n allen inslaan. Ik vind iedereen moet stemmen. Op jouw belang. Op basis van welke informatie toont die stem makken? Verschillende kieswijzers, gevoel. Stemwijzer, partijprogramma's doorlezen, debatten volgen, kijken wat ze hebben gedaan. Op basis wat ik gewoon elke dag lees, horen op nieuws, Tweede Kamer. Ja, toch wel gewoon vooral online campagnes, omdat het natuurlijk van de jeugd, dat gaat toch wel net wat makkelijker. Heel veel gesprekken gevoerd met andere jongeren in mijn omgeving. Zo is nog wat mooi aan Wolle, want de meesten die nog stemmen wat de Joert. Ja, vier de democratie vandaag en na het stemmen eet een taartje. Geniet ervan. Volg je gewissen. Denk erom dat je toekomststem had. Stem met je verstand. En laat je niet heel erg beïnvloeden door alle randzaken eromheen en alle mensen die schreeuwen. Ik zou graag dit tegen iedereen zeggen, ga maar stemmen. Jouw stem is wel wat. Jouw stem, hij kan iets veranderen. Weet je? Stem met je hart.